Tractor Pulling TV wordt mede mogelijk gemaakt door Van den Brink Hoogwerker en Kraanverhuur. En kijk voor meer info op www.brinkkraanverhuur.nl. Hij heeft de lastige taak om na uiterlijk 3 tractoren te zeggen of hij zijn sproeistrekker had staan of dat hij hem overdoet. Bij baan 1, daar waar 3 seizoens sport op topniveau bezig is, hadden we net natuurlijk al de eerste voorzichtige run van Bart Boortemans. Nu de volgende John Deere. En kan je op Poelers? En we hebben net gezien bij Boorn en de USA. Poelers, dat kon nog wel eens een profiel zijn voor dit baantje hier. De Groene Aardij. Ja, die dag. Op dit baantje heb ik het wel gezien. Ik moet hoog schakelen. En op deze baan... Kijk, en als we deze even voor de slipbaan hier staan, ja. Daar hebben we hem. In de oude sneeuw. Oh, koppeling nog een keer terug. En dan weer overnieuw. Ja, Geertse Pulvers, toy. En ik doe je worstelt. Die doet het nog steeds op Pulvers. Die heeft er gewoon een seizoen voor uitgetrokken. En we gaan eens kijken, we gaan het proberen. Die is zo sterk. Blue Brother!
En die loopt er lekker. Meter anker uit. Heel verschrikkelijk. En daar waren we ook in de hoogte. Ook een 3-6. Die geweldige vent. Fred Roberts. En ook hier, hè. Zo verschrikkelijk anker uitgooien. De 2700, elke keer weer aantikken. En dan gaan we nu rustig turbo erop en op. En die had ik gezien, dit is het paardje waar je hard moet rijden. Ik ga aan de laatste finale van... Leider in de stand op de competitie. En gaan wij zien of het inderdaad een toerbaantje is hier vandaag of niet. Remy Summerman en Ben Troos hier nog onderweg naar de 100. Deze 18e voorbij. Daarmee op dezelfde manier presteren als dat het vorige team dat gedaan heeft. Eén van het goede toer naar de kwalificatie. Misschien wel zijn allereerste podiumplaats. Hot stuff! Oh nee, it's your life. Go on, man, man. Bakel 3,6 ton, supersport top, hyperbuut! Ja, kijk, helemaal goed.
Tractorpooling TV wordt mede mogelijk gemaakt door Van den Brink Hoogwerker en Kraanverhuur. En kijk voor meer info op www.brinkkraanverhuur.nl.